Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland van topaandelen.com praten over enkele actuele onderwerpen. En ik wil eigenlijk beginnen met het heel actuele feit dat er een oorlog is uitgebroken tussen India en Pakistan. Wat is er gebeurd? Van de week een terroristische aanslag in India door een organisatie volgens India die door Pakistan gesteund wordt. En India heeft direct wraak aangekondigd en heeft een aantal rivieren, of in ieder geval veel water vanuit de rivieren, direct stopgezet dat dat doorkomt. Die dammen zijn dichtgezet en die rivieren worden nu anders geleid. Dat water gaat niet naar Pakistan. Nou, wat heeft dat voor gevolgen? Geen water, geen leven voor Pakistan. Dus voor Pakistan nu ineens een enorme crisis. Er is al een aantal aanvallen gedaan in een vallei. Er wordt al heen en weer geschoten met artillerie. Vliegkampschip van India is al richting Pakistan aan het varen. Dit kan uit de hand lopen. Nou is het zo, het is een regionaal conflict. Heb je vaker, kan gebeuren, hoeft helemaal geen gevolgen te hebben. Enig probleem is, en daarom heb ik op de Beursbox nieuwsbrief al aangegeven, dit is mijn nucleaire zwarte zwaan. Het zijn alle twee kernmachten. En als je zodanig in de hoek wordt gezet zoals Pakistan nu, geen water, geen leven, ja, dan kan je misschien wel gaan overwegen om toch kernwapens in te zetten. En de eerste die dat doet, die wint de oorlog. En ik vind het doodeng. Op het moment dat dat zou gebeuren, hebben we een crisis. Dan is er echt, de hele wereld die is dan in schok. En ja, het kan ieder moment gebeuren. En dat is toch wel zo ongelooflijk schokkend. Heb jij er iets van meegekregen, Jack? Ik heb daar ik zag op social media heb ik daar iets van meegekregen. Maar in de media is er heel weinig aandacht voor. Ja, triest. Dus Want het is wel heel belangrijk. ja, Maar het is ook heel actueel. Dus in die ja, zin kan ik me ook indenken. Krant moet hè, naar de redacteur. En is dit belangrijk? Is dit niet belangrijk? En gaat het uit de hand lopen? Nou, het is net uit de hand gelopen. Heel actueel. Misschien maar enkele uren geleden dat het echt begon met beschietingen. Dus in die zin kan ik me dat indenken. Maar ja, voor ons als beleggers is het natuurlijk ontzettend belangrijk om het in de gaten te houden. Want ja, dit kan dat zwarte zwaan-event zijn, waardoor ineens de wereldeconomie omdondert. We kijken allemaal naar Trump, van nou, wat die allemaal aan het doen is. En zou het niet dit, zou het niet dat? We kijken naar de oorlog in Oekraïne. Hè, wat heeft het allemaal voor gevolgen? En vervolgens komt het een hele andere hoek. Doet mij denken aan 2007, toen ik dacht dat private equity de economie in elkaar zou laten donderen. En ik zat naar private equity te kijken. Toen bleken ineens de banken om te donderen. Ja, ja, toen stond ik ook echt zo van, hé, gebeurt me nu. Ik was daar aan het kijken en achter me stort het zaakje helemaal in elkaar. Dat lijkt nu hier ook mogelijk te zijn. Ik hoop voor niets, maar het is in ieder geval wel belangrijk. Ander puntje waar ik het over wil hebben, maar dan wil ik vooral ook jou daarover vragen. Importtarieven zijn weer actueel. Wat kan jij daarover zeggen, Jack? Ehm, nou, Trump heeft een beetje moeten terugkrabbelen de afgelopen weken. En dat is niet door allerlei critici of rechtszaken of maakt niet uit wat. Het is gewoon de obligatiemarkt die daarvoor heeft gezorgd. De rentes op tienjarige staatsobligaties. Nou, ik krabbel even terug. Als je een paar maanden terug keek, dan weet je wat Trumps drie belangrijke indicatoren waren. De rente op tienjarige staatsobligaties moest omlaag, de dollar moest omlaag en de olieprijs moest omlaag. Dus als die rente op tienjarige staatsobligaties begint te stijgen, en die begon vorige week in één keer hard te stijgen, dan, dan krijgt, komt nooit het, dan komt het economische scenario dat Trump voor ogen heeft, dat is verder weg dan ooit. Want de gemiddelde Amerikaan kan geen huis kopen, de gemiddelde Amerikaan kan geen auto kopen met deze rentes. Dus hij moest wel terugkrabbelen. Ja, ja, Schiet. en de 90 dagen was in feite gezegd van oké, we gaan naar pauze. Nou heeft hij alleen gisteren bekendgemaakt dat hij naar Canada toe
toch die 10% weer wil verhogen. Dus hij is dat weer vergeten. Op een of andere manier, dat het de 90 dagen zou zijn. En hij heeft het nu over een week tot 2 weken dat het weer verhoogd zou kunnen worden. Geen idee waar dat ineens vandaan komt. Maar grappig is dat hij naar China toe heeft aangegeven, ja, dat kan terug van 145% naar 50 tot 65%. Nou is het grappige dat hij dus heeft gezegd, ik ben met ze in gesprek. En vanochtend is er vanuit China gezegd, gesprek? Nou, niet met ons. Dus ja, China is hem behoorlijk aan het plagen daarmee. Ik zal het maar even plagen noemen, ja, om het maar netjes te houden. Maar China is wel serieus, want China heeft 2 Boeing-vliegtuigen teruggestuurd. Die werden afgeleverd aan vliegmaatschappijen. Hebben ze gezegd, dat pikken we niet. Mogen geen Boeing-vliegtuigen meer geaccepteerd worden. En er zijn er 50 in bestelling. En daarvan heeft China gezegd, die mogen niet geleverd worden. Dus ja, het is wel serieus. Ik ben benieuwd hoe dat gaat lopen. Mijn excuus. Maar ja, er is wel een en ander gaande. Maar je hebt gelijk, de obligatiemarkt, die is degene die aan het sturen is. En dat is voor Trump van belang. Ja, dan komen we ook op het punt. Economisch gezien is die afstand tussen de VS en Europa aan het toenemen. Militair gezien hebben we dat ook al gezien. Economisch ook. Ik ben nog steeds een beetje ziek. Sorry dat ik zo hoest, maar ik voel gewoon dat het nog steeds niet helemaal goed zit. Ja. En een van de dingen die heel helder is de wapenindustrie. De Europese wapenindustrie doet het fantastisch, want we willen minder Amerikaanse wapens kopen, want we vertrouwen Amerika niet meer richting van, ja, als wij daar wapens kopen, doen die wapens het straks wel als we ze nodig hebben, want Amerika kan onze volgende vijand zijn. Dat is goed nieuws voor Europese wapenhandelaren. Slecht nieuws voor Amerikaanse wapenhandelaren. Maar we zien op meerdere vlakken dat de afstand tussen Europa en de Verenigde Staten aan het toenemen is. Hoe kijk jij daarnaar? Ik, ehm, ik weet niet of ik het zo stellig zou neerzetten. Ik denk dat het allemaal nog een kwestie is van afwachten. En ja, vorige keer heb ik dat al gezegd. Ik kijk liever naar de uitspraken van Scott Bessent, naar de minister van Financiën. Trump die gaat de ene dag is het de ene kant op, de andere dag is het de andere kant op. Maar de boodschap van die Scott Bessent is behoorlijk consistent. Die heeft veel meer een redelijke toon, een veel meer consistente toon. Die wil gewoon dat er onderhandeld wordt over handelstarieven. En het gaat niet over tarieven alleen. Het gaat vooral over handelsbarrières die je niet met het blote oog ziet. Dus de non-tariff barriers, daar gaat het over. Dat is de doorn in het oog van de Amerikanen. En Bessent zegt ook gewoon over de situatie met China. Je moet die economie omvormen. Zoals het nu gaat, is het slecht voor China, is slecht voor het VS, het is slecht voor de wereld. En we moeten dat veranderen en we willen daarover praten. Dus ik kijk. Dat we vorige keer met elkaar spraken, heb ik dat document, die handleiding van die Stephen Merrill, die nu de National Council of Economic Advisors voorzit. Die had een hele handleiding voor hoe dat hele systeem zou moeten worden omgevormd. En één belangrijk ding in die handleiding is niet gevolgd. En dat is dat hij een stapsgewijze benadering van die handelstarieven voorstelde. En 145% is niet zo erg stapsgewijs. Dus, Nee. dus en daar worden ze nu gedwongen om een beetje op terug te komen. En voor mij als belegger vind ik het helemaal belangrijk om niet iedere keer in te gaan of na te denken over Trump wil nu weer over 2 weken de tarieven naar Canada verhogen, of nu wil hij weer dit, of nu wil hij weer dat. Ik probeer daar toch een beetje doorheen te kijken. Ja, ben je niet bang
dat als dit zo doorgaat met die grappen die Trump uithaalt, hè, dan weer dit, dan weer dat, dat beleggers, met name de kleine beleggers, dat die op een gegeven moment zo moedeloos worden dat ze het gewoon opgeven? Nou, kijk, er is nu zoveel heisa geweest in april, deze maand. Zoveel gedoe. Als je de media volgt, ik heb toevallig vanochtend op X een post geplaatst. Ik keek op mijn iPad even op de Telegraaf. Ik zag een soort kop van de kust. Het ziet er weer goed uit voor beleggers. Ik scrollde 2 keer naar onder en ik zag een kop. De pijn die Trump veroorzaakt. Dus als je al die dingen in de media volgt, dan, dan word je hartstikke gek. Dan is het, ben je op dinsdag ben je super negatief en op donderdag ben je weer positief. Dus dan zit je tussen hoop en vrees. De hele week denk dat je 10 keer verandert van Ja, gedachten. dat is wat ik bedoel. En ik probeer daar doorheen te kijken. Ja, Want voor mij, kijk, het belangrijkste leidraad is voor mij de hoeveelheid goud in omloop. Die is gewoon aan het stijgen. Die is de top van 2022 weer gepasseerd. Die is aan het stijgen en die zal nog sneller stijgen. Omdat centrale banken overal in de wereld zijn aan het stimuleren. En door die dalende dollar hebben centrale banken, niet-Amerikaanse centrale banken, hebben nog meer ruimte om te stimuleren. En je ziet het ook gebeuren. Daarnaast zie je dat overheden zijn aan het stimuleren zijn. Dus je ziet in Europa, spreekt het voor zich, de begrotingsregels worden opzij gezet, defensieuitgaven worden verhoogd. Duitsland gaat investeren in infrastructuur. Deze week heeft Canada dat aangegeven, dat ze gaan investeren in infrastructuur. Dus je ziet overal dat de hoeveelheid geld in omloop aan het stijgen is. En dat is gewoon positief voor de beurs. En als je gewoon, mijn ding is, als ik daarop blijf letten, dan. Wacht, we moment. hebben een beller. We hebben een beller, momentje. Oké, waar was ik? Dus iedereen is aan het stimuleren. En de Federal Reserve staat ook, dat heeft ook de nodige dingen veroorzaakt, de nodige gedoe veroorzaakt, dat Trump hevige kritiek heeft geleverd op Jerome Powell, op de baas van de voorzitter van de Federal Reserve. Mijn stelling is dat hij moet zich daar niet mee bemoeien, maar inhoudelijk heeft hij gelijk. Oké. Inhoudelijk heeft hij gewoon gelijk. De Federal Reserve rente staat op 4,3%, 4,33%. Inflatie is gedaald naar 2,4%. Vorige week werd bekend dat de Zillow voor het eerst in jaren aangaf een daling van de huizenprijzen te verwachten. En Zillow is de makelaarswebsite, hè? Even voor Dat is iedereen die, die ja, dat dat weet. is die website, die woningmakelaarswebsite, zeg maar, ja. Ja. En huisvesting is 34% van de inflatie. Dus we hebben vorige keer al gehad over als die handelsoorlog echt, weet je, als het consumentenvertrouwen daalt, dan diensten is een groot deel van inflatie. Huisvesting is een groot deel van inflatie. Je ziet het met huisvesting, zie je nu al een officiële verwachting dat huizenprijzen dalen. Dus betekent dat inflatie verder gaat dalen. En nou, als je nog even terugdenkt aan 2021, 2022. Inflatie liep op. Powell, maar ook Lagarde, ze bleven gewoon rustig doorstimuleren. Altijd te laat. Altijd te laat. Ze kwamen pas in actie toen inflatie al een procentje of 8, 9 was. Ja, weet je, zeg het maar. Dus mijn punt is, inhoudelijk, natuurlijk moest Trump over Powell ontslaan en al dat soort dingen. Ja, tuurlijk, dat slaat helemaal nergens op. Maar inhoudelijk heeft hij gewoon gelijk. In mijn ogen.
Die rente, de Fed kan de rente al lang verlagen. Nou is alleen eventjes het punt, hè. Je gaf het net al aan, van ja, in de kranten, even terug naar dat. Daar zie je de ene dag paniek, de andere dag, oh, het is hartstikke mooi. De beurzen staan nu hoger dan begin april. Dus dat is wel heel grappig. Deze week is een fantastische week geweest. Ehm, Waar ik bang voor ben, advocaat van de duivel, om maar eventjes te zijn, Ja, is is goed. dus dat de meeste kleine beleggers helemaal gek worden van al dat nieuws. Want die kijken naar het nieuws en besluiten daarop, ga ik beleggen of niet? Die doen geen analyses zoals jij en ik en dat we kijken naar de lange termijn en hoe zitten we er strategisch in. Nee, die hebben aandelen en die hebben zoiets van, shit, ik ben gisteren zoveel rijker geworden, dan ga ik erbij kopen. Ja, maar En als Tom, die het zijn nu markt daar naar ons aan het 5%... luisteren. Sorry? Die zijn nu naar ons aan het kijken. Ja, ja, nee, daarom wil ik dat ook wel vertellen. Ja, dat is wat de meesten doen. En ja, helaas is het zo, 90% van de particuliere ja, beleggers weet ik. verliest geld, hè. Dus Ja, ja, weet ik. helaas is het zo dat veel van onze kijkers en luisteraars, die zullen geld verliezen op de beurs. Hoe moet je het dan anders doen? Nou, een van die dingen is, kijk er strategisch naar. Dus ga niet kijken wat doet de beurs morgen of overmorgen, maar wat zie je als verwachting voor de langere termijn. Ik hoop dat iedereen die kijkt, dat hij dat doet. Want dan kan je door die bewegingen heen. Alleen de realiteit is dat heel veel mensen op hun gevoel aan het beleggen zijn. En dat gevoel komt neer op basis van, ja, ik heb net de krant gelezen en daarin staat dat het hartstikke slecht gaat. Dus ik verkoop vandaag. Ja, En nou, ja, daar heb ik een mooie op. Daar ben ik het volledig met je eens, uiteraard. En beleggers die zich de afgelopen maand hebben laten leiden door al die emoties, die lopen continu achter de feiten aan. Ze verkopen op verkeerde momenten, zien daarna de koersen weer stijgen. Of ze kopen op verkeerde momenten, zien daarna de koersen weer dalen, verkopen weer, et cetera, et cetera. Wie gewoon blijft zitten, was blijven zitten afgelopen maand, en vooral natuurlijk als je in goud en zilver had gezeten, ja, dan had je geen centje pijn gehad. Maar er is een van de meest beroemde beleggers van de afgelopen 30 jaar is Stanley Druckenmiller. En die heeft twee belangrijke stelregels. Eén, je moet niet proberen te bedenken hoe de situatie over een week of over een maand is. Je moet proberen te bedenken hoe de situatie over 12 tot 18 maanden is. Op basis daarvan moet je beleggen. En het tweede is, het is niet, het is niet hoeveel, het zijn niet de kwartaalcijfers of de komende kwartaalcijfers van bedrijven die het sentiment bepalen of die de richting van de beurs bepalen. Het is liquiditeit. Liquiditeit bepaalt de richting van de beurs. En dat is ik heb daar ook een mooi voorbeeld voor. Als je nou eens kijkt naar Apple, wat die de afgelopen jaren heeft gepresteerd. Als je kijkt naar de koers van Apple, die is afgelopen tijd even niet meegerekend. Maar als je die over de afgelopen 5 jaar de koers van Apple ziet, die is fors gestegen. Als je dan even kijkt naar de winst van Apple en de omzet van Apple, die hebben niks gepresteerd. Dat bedrijf presteert al jarenlang niks. Ja, ze maken winst, maar die winst is niet gestegen. Dus nee. met andere woorden, door liquiditeit, puur door liquiditeit, is die koers-winstverhouding het is puur koers-winstverhouding die is gestegen. Dus als je kijkt naar wat Apple heeft gepresteerd, dan zou de koers niks moeten hebben gedaan de afgelopen 5 jaar. Maar de koers is hard gestegen. En dat is een voorbeeld in mijn ogen van hoe liquiditeit koersen opdrijft. Ja, nou, ik heb toevallig gisteren de Magnificent Seven bekeken. Die staan nu gemiddeld 25% lager dan vanaf een hoogste punt. En dat betekent dus voor de beurswaarde een gigantisch verschil. Want 30% van de beurswaarde zijn die 7 aandelen. En je hebt gelijk, de liquiditeit is natuurlijk belangrijk. Want daarom denk ik, maar goed, dat is het mooie van beleggen. Iedereen heeft zijn eigen mening daarover en moet je ook hebben. Daarom ben ik zo bang dat heel veel van die kleinere beleggers vanuit een soort van paniek, want in de krant staat dit en dat en de volgende dag is het weer anders.
Dat die gaan zeggen, ik ga mijn aandelen verkopen. En hoewel de pensioenfondsen 1000 keer meer aandelen hebben, misschien wel Ja, 10.000 keer meer aandelen, de beurskoers komt uiteindelijk tot stand door de handel en niet door die aandelen die ze vast hebben zitten. ja, Ja, en als die kleine beleggers in paniek beginnen te verkopen, in paniek vanwege het feit, hè, om een ander voorbeeld te noemen, over 2 weken gaan de schappen leeg raken in Walmart. Dat heeft Walmart zelf aangegeven deze week. ja, Van het moet afgelopen zijn met die importtariefenoorlog, want we kunnen die spullen uit China niet meer krijgen. Dan raken de consumenten, de kleinere beleggers, raken in paniek. Want kijk maar, het is crisis, want mijn Walmart begint leeg te raken. ja, Verkoop mijn aandelen, want ik ben in paniek. Ja, dan ben ik bang dat er dus een beweging ontstaat die niet in de hand te houden is. En natuurlijk in een rustige omgeving, dan kabbelt alles voort en dan gebeuren geen gekke dingen. Maar op het moment dat die beweging enorm is, dan heb je kans dat er iets omgegooid wordt en dat er een domino-steen omvalt. En welke vallen er daarna om? En dat is mijn angst, waardoor ik heb gezegd van ik ben bang dat er binnen een jaar gewoon een beurscrisis is. Dat we gigantisch omlaag gaan. En ja, ja. dat, Nou, dat is mijn angst, waardoor ik heb gezegd van ga niet alles verkopen. Dat is onzin, want dat moet je vooral niet doen. Want goudaandelen zijn hartstikke mooi, dus waarom zou je die verkopen? Maar ga wel even na als belegger. Hoe groot is je exposure puur naar de aandelenmarkt? Want daar zie ik wel een probleem ontstaan. En je moet als belegger zelf besluiten, van ja, hoe groot is die exposure? Als je alleen maar aandelen en wat spaargeld hebt, dan is die exposure in mijn ogen veel te groot. Voor mij, ik heb even grofweg 3 ton in aandelen en 2,5 miljoen in vastgoed. Ja, dan is die exposure in de aandelenmarkt is niet zo enorm groot. Dus daar hoef ik niet zoveel haast te maken om daaruit te stappen. Maar als dat anders is bij jou, ja, dan weet ik niet of je daar zo vol enthousiasme in moet blijven zitten. Dan zou ik zeggen, neem daar wat winsten en doe dat in goud. Maar goed, ja. dat is mijn ding. Nou, ten eerste, ehm, mijn, mijn stelling is ook, je moet altijd zorgen dat je, ten eerste dat je belegt met geld wat je niet direct nodig hebt. Ik heb ook een pak geld in goud zitten. Ik heb een behoorlijk groot deel gewoon in fysiek goud en zilver zitten. Ik heb ook nog best wel een redelijk deel in fysiek uranium zitten. Dus dat is niet echt de beurs, dat is gewoon fysieke grondstoffen. Maar ik ga even in op jou, op wat er kan gebeuren als die schappen leeg raken. Dat is economisch is dat natuurlijk heel slecht. En dat zou ook, in mijn ogen zou dat kunnen zorgen voor weer zo'n situatie zoals we de afgelopen weken hebben gekregen. Maar ik herinner je nog even aan wat er nou nu ongeveer 5 jaar geleden, 5 jaar en een maand geleden gebeurde. Toen zou de hele wereldeconomie, ik heb twee dingen. Het eerste dat, de hele wereldeconomie zou instorten. Het was echt, niemand wist meer hoe ze het hadden. In Mhm. maart 2020, toen corona uitbrak, wist echt, de ziekenhuizen lagen vol. Iedereen moest thuis blijven, alles kwam tot stilstand. Wat gebeurde er op 24 maart? De Federal Reserve zette geldpers aan, alles omhoog. 2008, kredietcrisis. Het bankwezen zou instorten. Mensen renden naar de geldautomaten om geld te halen. In 2008 duurde dat veel langer allemaal. Omdat geld printen, dat stond nog niet dat zat helemaal niet in de gereedschapkist van de Mhm. centrale bank. Dus dat duurde allemaal even voordat dat allemaal zijn werking kreeg. Op het moment dat dat begon, knalden de beurzen weer omhoog. Er zijn dus mijn verwachting is dat op het moment dat zoiets gebeurt, gaat de Federal Reserve zet meteen de geldpers gaan. Dus dan wordt er meteen een stortvloed van geld wordt er over de economie en over de financiële markt uitgestort. En er is nog een ander ding wat we in ons hoofd moeten houden, Tom. 160 miljoen Amerikanen beleggen in aandelen. Voor vele miljoen Amerikanen
zijn voor hun pensioen afhankelijk van hun 401k. Die hebben dus hun eigen pensioenbeleggingen. Er is het aantal 60-plussers is zoals bij ons is gewoon enorm hard gestegen de afgelopen jaren. En ik heb meerdere rapporten gezien dat de economie de afgelopen jaren overeind is gehouden door de 60-plussers. Die geld uit bleven geven. Zijn blijven uitgeven. Als dat stopt, weet je, als de beurs nu echt, bijvoorbeeld, stel dat de beurs nu 40% daalt en die blijft daar, komt niet snel terug, dan heeft de Amerikaanse economie een gigantisch probleem. Want dan stoppen al die 60-plussers, die stoppen per direct met geld uitgeven. Dus die beurs kan niet 40% omlaag. Ja, dat kan wel voor een korte periode en daarna weer terug. Maar ze laten dat niet gebeuren. Het mag niet gebeuren. Want de economie stort in. De economie gaat gewoon in een jarenlange depressie terechtkomen. Ja, als we kijken, 2008 ging de beurs 45% omlaag, even uit mijn hoofd, weet ik even niet. 2020 30% omlaag. Dat gebeurde dus wel. En alle tweede gevallen, heel snel herstel. Maar dat is eigenlijk heel vaak het geval. Als je nu teruggaat naar 2001, hè, de aanslagen in New York. Je kan op een grafiek, als ik daar de datum weghaal, kan jij die aanslag niet eens meer terugvinden. Die beweging, die is niet te vinden in de grafiek. Waar was nou precies die aanslag dan? En dat is op zich, ja, grappig wil ik niet zeggen, maar het is opmerkelijk dat zo'n enorme impact die dat heeft gehad voor de maatschappij, is op de grafiek van de beurs niet terug te vinden. Als zijnde van, oh, daar was hij. Maar we zien dus inderdaad wel een herstel, een heel snel herstel. Je moet hopen dat als er nu een beurscrisis komt, die ik voorspel binnen 12 maanden, dan is het wel te hopen, daar heb je helemaal gelijk in, dat we ook weer een heel snel herstel gaan zien. Maar dat herstel is dan als eerste goudaandelen, degelijke aandelen van structureel winstgevende bedrijven, die dat nu ook al zijn, maar dan met name in defensieve sectoren, zoals voeding en dergelijke, dat soort zaken. Waar ik naartoe wil gaan voor heel veel beleggers is, zorg ervoor dat je je portefeuille niet te veel alleen maar aandelen hebt, dat is één, daar hebben we het over gehad. Ja. Maar zorg er ook voor dat je nu al in ieder geval in de goede aandelen zit. De Magnificent Seven vind ik niet de goede aandelen. Nee, ik Die ook niet. zitten, wat je al zei van ja, Apple, eigenlijk mag die helemaal niet zo hoog zijn. Als we kijken naar Nvidia, prachtig bedrijf. Maar de waardering is zo ver vooruitgelopen, je hoort die muziek niet eens meer. Dus in die zin, ga daar wel naar kijken als belegger en Ja. besluit dan van nou, wat wil ik? Op het moment dat die beurscrisis komt, hoop ik dat ik cash heb op dat moment. Nou, die heb ik, want ik heb natuurlijk net zoals jij goud en zilver fysiek en die kan ik dan omwisselen. Want ik ga ervan uit, net zoals jij, dat er dan een snel herstel komt. Ik hoop dat het zo is, want anders ben ik ook de Sjaak natuurlijk daarna. Dat is het normaal gesproken de gang van Nou, zaken. Want ja, dan koop ik op een heel laag moment 30% gemiddeld. Maar dan zijn bepaalde aandelen die gaan veel verder omlaag. In 2001 zagen we aandelen die gewoon 90% omlaag. Dat zagen we in 2008 ook. Hè. De banken in 2008 gingen 90, 95% omlaag. Hè. Dus dat zijn wel dingen. Daar zitten dan je kansen voor de lange termijn. En als belegger moet je denken aan die lange termijn. Dus vandaar dat ik zeg van ja, ik zie dus dat die beursklap wel een keer komt binnen een jaar. Maar ik ga niet heel mijn portefeuille erop instellen dat die dus komt. Want ik kan ook niet voorspellen. Ik bedoel, het is de een Nasdaq gedachte 100, die ik heb. Tom, de En, Nasdaq 100 was op 23% in anderhalve maand. Hè? Van medio februari tot begin april. ja, Tot anderhalve week geleden was 23%. dat is al enorm. Ja. Dat is al behoorlijk. Maar dat wordt inderdaad, ik wil even terugkomen op die Magnificent Seven.
daar was voordat al deze hijsa uitbrak, daar was al een probleem. Eh, ik heb Apple als voorbeeld genoemd, dat heeft ook meegeleefd op die hele AI-hype. En AI is echt, het gaat impact hebben, maar het is hetzelfde als met internet. De koersen zijn ver vooruitgelopen op de werkelijkheid. En het was voor al deze hijsa al duidelijk. En je zag de koersen ook van die aandelen ook al minder presteren. Het was al duidelijk dat de opbrengsten, voorlopig de opbrengsten die voor komend jaar en het jaar daarna verwacht worden van al die miljarden investeringen in AI, dat die gewoon er niet zijn. Dat die gewoon zeer zwaar tegenvallen. Dus dat ging sowieso al drukken op de koersen van al die big tech aandelen. Het was al de koers aan het drukken, dat Ja, probleem. Alleen nu heeft niemand meer over dat probleem, omdat er nu een ander probleem is met Trump. ja, Maar dat betekent niet dat dat probleem weg is. nee, nee, Dus nee, daarom ben ik ook veel positiever voor de komende tijd, gezien die snel stijgende hoeveelheid gat in omloop en gezien uh, uh, de stimulerende centrale banken, ben ik veel positiever over grondstoffen als koper en zilver. Ik ben zelfs positiever over koper en zilver nu en uranium dan ik over goud ben. ah. Nou ja, het gekke is misschien, ik ben het niet helemaal met je eens, maar ik hoop dat je gelijk krijgt. Ik bedoel, want ik heb mijn portefeuille zodanig ingericht dat als jij gelijk krijgt, dan ga ik profiteren. Als ik gelijk krijg, heb ik er geen probleem mee. Nee, Dus in die zin, als belegger moet je je gewoon zodanig neerzetten. Dat je zo min mogelijk geraakt kan worden. Als er crisis is en alles gaat dalen, raak ik ook. Dan win ik ook het haasje. Alleen ik heb dan cash om in die crisis, als die ontstaat, om dan wat te doen. Dat is belangrijk. Maar komt de crisis niet? Hey, even goede vrienden, want dan heb ik mijn portefeuille ook staan. En daar profiteer ik dan ook van. Dus misschien moeten we dat meegeven aan beleggers. Van zorgen voor beleggen is een werkwoord. Zorg ervoor dat jij als belegger aan het stuur blijft. En ja. Nou, ja, dat kan sturen. beleg is een werkwoord en vaak, het is een werkwoord, maar vaak is stilzitten beter dan beleggen. Ja, nou ja, dat is dan handelen. Dat is afgelopen Ehm, maand gebleken. Kijk, beleggen Ja, is natuurlijk wel iets, het is meer dan alleen de handel. ja. Je moet minder handelen en meer strategisch nadenken. En ik denk dat we dat mooi als laatste boodschap misschien kunnen meegeven, want we zijn al een flink tijd onderweg. Ehm, zijn er nog dingen die je wil vermelden deze week? Ehm, nou, ehm, wij hebben deze week hard gewerkt aan ons rapport en aan ons maandelijkse rapport. En daarvoor hebben we, ja, en dat is voor mij een voorbeeld van hoe beleggers die aandelen hebben laten liggen. We ontdekten een koperaandeel uh, met een beurswaarde van ruim 400 miljoen. En die hebben 15 miljard pond koper. Hebben ze het afgelopen jaren ze hebben een reserve opgebouwd van 15 miljard pond. Hmm. Als je een heel simpel achterkant van een sigarendoos rekent en je zegt oké, ook nog met een hoge dichtheid, dus hoge dichtheid betekent lage productiekosten. Als je dan gewoon de achterkant van een sigarendoos neemt en je zegt oké, stel dat ze $2 per pond, als ze dat naar boven kunnen halen met $2 winst per pond, dan vertegenwoordigt dat een beurswaarde van ruim 30 miljard. Maar een waarde van ruim 30 miljard. De huidige beurswaarde is 400 en zoveel miljoen. Hmm. Nog geen half miljard. Dat zijn dingen, maar daar komt het. Als bijvangst hebben ze ook nog eens 9 miljoen ounces goud ontdekt. En nog 42 miljoen ounces zilver. En nog 90.000 ton molybdenum. Wat ook een belangrijke grondstof is. Het toeval wil dat eind vorig jaar heeft een grote goudproducent een 12% belang in dat Hmm.
in dat aandeel genomen. Ehm, en zoals jij ook wel weet, als zo'n groot bedrijf, voordat zo'n groot bedrijf er geld in stopt, zo'n investering doet, dan sturen ze hun mannetjes erop af, gaan ze de boeken controleren, gaan ze alles controleren. Dus dat geeft nog eens extra vertrouwen. Maar dat is voor mij, weet je, ik kijk naar die cijfers en mijn oren klapperen gewoon. Dat, en dat zie je met meer goud- en zilveraandelen, vooral die kleine, die vergevorderde exploratieaandelen, zeg maar. Die zijn gewoon zo verschrikkelijk links laten liggen. En als je dat dan neemt in relatie tot wat er nu met bijvoorbeeld goudproducenten gebeurt, uh, daar, daar wordt het geld nu gewoon met grote scheppen tegelijk, komt het daar binnenrollen. Nu met die houtprijs van... die hebben afgelopen 10 jaar ieder dubbeltje moeten omdraaien. Dus die zijn gewend om heel zuinig, heel efficiënt te werken. En daar komt sinds een half jaar, de afgelopen half jaar, 9 maanden, stromen de dollars daar binnen. Dus nou, daar hebben we het ook over met het goudrapport over gehad. Wat doe je als jij een bedrijf bent en de dollars stromen plotseling binnen? Dan ga je schulden aflossen. Maar als je schulden aflost, ga je rentekosten besparen. Ga je winst nog verder omhoog. Of ga je eigen aandelen inkopen. Waardoor je winst per aandeel verder omhoog gaat. Dus je krijgt een soort vliegwiel-effect. Of je gaat bedrijfjes overnemen. Die bijvoorbeeld met een project die naast jouw bestaande mijn zit. Als dat er dan interessant uitziet, dan zeg je, weet je wat, ik ga dat overnemen. Daar gaan beleggers weer op inspelen. En dat is hoe die boelmarkt ontstaat. En hoe die kleine aandeeltjes ook in koers gaan stijgen. Dus ik vind dat fascinerend om te zien. Hoe je, Ja, hoe eigenlijk, als je gewoon een hele simpele berekening maakt, dat je uitkomt op een bedrag, op een waarde, zoals ik met dat koperaandeel zei, alleen die hoeveelheid koper die ze hebben. Ze zullen niet alles boven de grond halen. Het is gewoon achterkant sigarendoos. mhm. Maar het geeft aan hoeveel waarde daarin zit. En hoeveel waarde, als je dat dan vergelijkt met de beurswaarde, dat er gewoon 50, 60, 70 keer zoveel is. Ja. Ja, dat is fascinerend. En het zal heus Ik niet zal, allemaal zo goed uit, zo perfect uitkomen. Maar mhm. ja, stel dat de helft uitkomt. Ja. Ik zal de link naar jouw goudrapport Ja, zal ik in de beschrijving van de video zetten. Je hebt daar 3 aandelen in en één is dan deze. ja. Heel kort, wat zijn de andere soort aandelen? We hebben een super veelbelovend uraniumaandeel. Daar zit ik al eigenlijk al 3 maanden, 3, 4 maanden zit ik daarmee, zit ik daar naar te kijken, zeg maar. Hm. Om te wachten tot we de eerste tekenen zien dat uranium weer de weg omhoog vond. En ja, dat is deze week gebeurd. Dat is deze week gebeurd, ja. Ja, en ik heb een aandeel van een medicijnenfabrikant die een zeer innovatief product op de markt heeft gezet vorig jaar. En daar zie je de omzet. Dat bedrijf dat laat nu per kwartaal zeg maar 10-20% omzetgroei zien, per kwartaal. Oké. En ja, dat is dan zo'n aandeel dat koop je voor, wat was het, 5 keer zo de voor komend jaar verwachte winst. Dus Hm. ook echt voor een spotprijs. Oké. Dus dat zijn de 3 aandelen die we hebben geselecteerd deze Akkoord. maand. Nou, Dus, nogmaals, in de maar beschrijving van deze ik video. wil dat niet, Oh, ik wil dat ben je dan natuurlijk aan het pluggen, maar ik wilde dat koperaandeel noemen omdat het gewoon een voorbeeld is van hoe, hoe beleggers, hoe beleggers eigenlijk totaal niet kijken mhm. naar de cijfers. Jij zei van ja, Ja, als je gewoon de cijfers opzoekt, en dat zijn dan officieel gerapporteerde cijfers ook nog,
en je maakt er gewoon je laat er een simpele berekening op los, dan zie je van, oké, ja, dit is gewoon gigantisch. Ja, het enige probleem waar we eventjes wel moeten bespreken. Beleggers hebben het aandeel nog niet ontdekt. Het is natuurlijk de vraag wanneer ze dat wel gaan doen. Nou, Daar kunnen we geen van allen een zekerheid over nee, geven. Het nee, kan maar even duren. ja, nee, het feit is wel dat de koers van dat aandeel zit in een stijgende trend, in een duidelijk Oké, stijgende trend al een jaar. Dus, alright. dus eigenlijk, het is wel ontdekt, het wordt ontdekt, zeg Ja, maar. De koers zit in een stijgende trend, dus het is niet zo dat dat ergens links is laten liggen. Maar meestal zie je, eh, meestal zie je dat als dan de koers moet, die koerstrend die moet dan rustig voortzetten. En dan op een bepaald moment komt er weer wat nieuws naar buiten. Komt er nog een keer nieuws naar buiten en dan wordt het door grotere groepen beleggers opgepikt, zeg maar. ja, ja. Nee. Jack, dankjewel voor het gesprek deze week. Ik wil Oké, je voorstellen om weer een afspraak te maken volgende week. En ik zie graag vragen van kijkers, als die er zijn, in de comments. Dus als je een vraag hebt, laat het weten in de mogelijkheid die je hebt om onder de video je vraag te stellen. En Jack, dankjewel en hopelijk tot volgende week. oké, graag gedaan, Tom. Hey, Jo, houdoe. hoi.